Welkom bij Strings Attached, een podcast waarin de gasten minstens één iets met elkaar gemeen hebben. De gitaar vormt een rode draad doorheen hun leven. In deze tweede aflevering is gitarist en componist Chris Rubens mijn gast. Chris Rubens. Inderdaad. Welkom in onze podcast. Met veel plezier. Ik ben heel blij om u voor de micro, achter de micro te krijgen. Schuin naast de micro. Ik ben er ver moeten voorkomen. Het spijt me zeer. Het hoeft u niet te spijten, want ik heb werkelijk een fantastisch weekend achter de rug. Fantastische driedaagse. In het wonderschone Litouwen. Aan Schouw. We zitten hier in Birštonas. Birštonas. Ja. Zeg ik het goed? Birštonas. Waar we net het Baltic Guitar Festival plechtig neergelegd hebben. Na een heel weekend vol concerten, een concours, masterclasses, seminaries. Ja. Het was nu genoeg om erbij te zijn. Het was tof om u erbij te hebben dit jaar, eindelijk. Eindelijk, ja. Vorig jaar had een gebroken voet roet in het eten gegooid. We kennen elkaar al een hele tijd. We studeerden in dezelfde periode op dezelfde hogeschool in Leuven. En ik weet nog heel precies wanneer ik je voor het eerst gezien heb en horen spelen heb. Oké. Het was op 1 mei 1996. Oh, heel specifiek. Ja, ik zocht het op in mijn dagboek. Weet je ook nog het uur? Ja, de vroege namiddag. Oké. Ja. Maar 1 mei was de traditionele open deurdag van het Lemmens Instituut. Ah, oké. Herinnert u? Och. En ik had het plan opgevat om muziek te studeren. Ah, oké. En was dus met mijn vader in Leuven om de sfeer op te snuiven en wat vragen te stellen. En ik weet nog dat de gitaristen speelden in de kapel. Ja. En ik weet ook nog wat je speelde. Ja, je speelde Carnaval van Armand Koen. Ah, ja. Ja. Chris, we kennen je van het Baltic Guitar Quartet. Ik heb het opgelijst hier. Het Chris Rubens Ensemble. Ik ken je van Luz de Luna, want je bent in onze studio geweest om een album te nemen met gitarist Peter Verhelst en percussionist Yves Peters. Je bent een man van vele muziekjes, in de meest uiteenlopende genres en stijlen. En ik vraag aan elke gast, hoe en waar ben je in aanraking gekomen met muziek? Werd er actief gemusiceerd in het gezin Rubens te Adegem? Werd er actief gemusiceerd? Muziek was wel altijd aanwezig, in de zin van veel plaatjes opleggen. Als we ook maar iets moesten doen, iets moesten helpen in het huishouden, dan werd er altijd muziek opgelegd. En dat was ook van alles. Er was een platencollectie van mijn ouders en dat was Buddy Holly, dus een beetje de oude rock and roll. John Denver, een countryzanger. Daar zat klassieke muziek tussen, Stravinsky en wat weet ik nog allemaal. En we legden dat allemaal op door elkaar, dus dat was wel een beetje een constante. Maar op het gebied van musiceren werd er bij ons, toen ik al wat ouder werd, bijna door iedereen gemusiceerd, maar ik was wel terug een beetje de eerste die dat begon te doen. Ik had al van kleins af aan de droom om gitaar te leren spelen, van zover dat ik me herinner. Van waar dat die droom kwam, dat weet ik eigenlijk niet. Ik kan me niet herinneren dat ik iets gezien heb of gehoord heb en dat ik dacht van, dat wil ik doen. Maar ik herinner me wel dat ik op een bepaalde leeftijd, ik weet niet, ik vermoed een jaar of 5 of 6, vermoed ik, dat ik wel aan mijn ouders zei van ik wil gitaar leren spelen. Dan legden zij mij uit dat er zoiets bestaat als een muziekschool. Waar je dat kunt leren, maar je moet dan wel, toen was dat nog het oude systeem, moet je eerst een jaar noodleer volgen en dan kun je pas met het instrument beginnen. Dus dat was een beetje, maar goed, ja, ik zei oké, als dat zo is, dan zag ik dat wel zitten, maar ik was dus nog te jong. En toen, mijn vader is nu al met pensioen, maar die was een schrijnwerker en die ging zo heel vaak van die opknapwerkjes doen bij mensen thuis ook. En op een gegeven moment kwam hij thuis met een gitaar voor mij. Van iemand bij wie hij iets gefixt had en die had een gitaarstel waar niet meer op gespeeld werd. En mijn papa had dan verteld dat zijn zoontje droomt van gitaar. En hij zei van, weet je wat? En dan had mijn pa waarschijnlijk voorgesteld, je moet mij niet betalen, maar anders als je die gitaar, die had er waarschijnlijk laten vallen, dat er niemand op speelde. Dus dat was eigenlijk mijn eerste gitaar, maar dat was wel
een akoestische, een folkgitaar, steelstring een gitaar, steelstring ja, ja. gitaar, dus dat was wel moeilijk bespeelbaar en zeker als je nog helemaal niks weet, wist waarschijnlijk zelfs niet of je die links of rechts moest houden. En toen heeft die persoon ook, die is dan wel eens bij ons gekomen om eens 1 les te geven. Zo. Ik vermoed dan ook een akkoord en nog een akkoord en dat was het dan. En dan voelde ik van oei, dit is eigenlijk veel te moeilijk voor mij. Dat was niet, Het was een groot de instrument meest, waarschijnlijk. ja, dat was een groot instrument met alle snaren en akkoorden. Dus dat was allemaal ineens veel te moeilijk en ik was ook veel te klein. Maar goed, ja, de droom bleef wel en dan, ja, als dan mijn tijd gekomen was om naar, toen ik in het 3e leerjaar zat, om naar de muziekschool te mogen gaan, dan zijn mijn ouders mij gaan inschrijven. Dan heb ik schoon dat eerste jaar noodleer gevolgd en dan met gitaar begonnen en tegelijkertijd ook bij ons in het dorp dan in de plaatselijke fanfare. Want mijn moeder die was vroeger wel lid geweest van fanfare in haar jeugd. Samen met al mijn onkels en zo, dus dat een beetje artistieke zeg maar en dat zat er wel een beetje in onze familie. Maar die hadden mij dan gestimuleerd of een beetje gepusht zelfs zeg maar om ook in de fanfare te beginnen spelen. Dus daar ben ik tegelijkertijd in het dorp, later ook in de muziekschool, met bugel begonnen. Daar heb ik vrij veel jaren gespeeld, dan terug bariton en dan terug bugel. Dus dat waren eigenlijk 2 gelijklopende dingen, gitaar en koperblaasinstrumenten. En dat was ook een beetje mijn jeugdbeweging eigenlijk. Hè. Mijn jeugd gaat samen met die fanfare tot dan mijn studentenjaar en dan werd het moeilijker om dat te combineren en dan ben ik dat ook gestopt. Ja. Maar dat is iets wat altijd nog mij heel nauw aan het hart ligt. De koperblaasmuziek is dat altijd zo dan mis ik dat wel zo'n beetje. Trip down to memory lane. Ja. En dat is een heel andere sound. Zo. Ja. En met gitaar, maar tegelijkertijd was gitaar wel altijd voor mij heel duidelijk, dat was nooit een vraagteken, maar gitaar was op de eerste plaats. Dat was echt mijn ding zo. Dus dat was er wel altijd. Koorzang heb ik ook gedaan van jongs af aan eigenlijk. Zowel in een dorp als dan in de school. En dan, ja, op Lemmens hebben wij heel veel koorzang gehad. Dus dat was eigenlijk, als ik tel hoeveel jaar ik in een koor gezeten heb, dat was best wel een x-aantal jaren zo. Wel veel jaren, ja. Dus dat is ook een beetje een bredere vorming zeker. Ja. Je hebt het net over de academies in die tijd. En wat we nu noemen het oude decreet, want we zijn intussen het nieuwe decreet sinds een jaar of 5. Hè. En tegenwoordig bieden academies eigenlijk een veel bredere scala aan opleidingen aan. Naast de klassieke richting heb je sowieso de jazz, pop, rock. Maar ook binnen de klassiek kun je vandaag kiezen voor ofwel de optie vertolkend muzikant of creërend muzikant. De compositieklassen die barsten uit hun voegen. Er zijn cursussen muziekproductie, experimentele muziek, improvisatie. Dat aanbod was er in uw tijd niet en toch hebben jullie eigenlijk ontwikkeld, want zo kennen we het toch allemaal als een zeer brede muzikant. De klassieke gitarist, maar daarnaast, ik hoef het niet op te noemen, is die breedte, zou ik zeggen, altijd kenmerkend voor u geweest en waar heb je die vaardigheden opgedaan als jonge muzikant? In de muziekschool of daarbuiten? Misschien het meeste erbuiten wel. Ik had wel een leraar, toen ik al x aantal jaar, ik heb een paar leraars gehad in de muziekschool. Er waren er 3 op een rij. Maar vanaf mijn 4e jaar denk ik had ik wel constant dezelfde leraar, Wim van Holderbeke. En die vond dat zelf ook tof om een beetje te improviseren en die probeerde er wel wat tijd voor vrij te maken. Maar dat was niet dat een belangrijk deel van de les was. Maar goed, die stond er wel voor open, laat het ons zo zeggen. Maar ik denk dat het altijd zo'n beetje geweest is en misschien nu nog altijd eigenlijk. Zie ik mezelf meer als iemand die geïnteresseerd is in alle soorten muziek is veel gezegd, maar in allerlei soorten muziekstijlen. En dat die klassieke gitaar, ik ben de gitaar leren spelen of zelfs met de klassieke gitaar in contact gekomen doordat dat in een muziekschool werd gegeven. Waarschijnlijk zoals veel mensen denk ik. Ja, klassieke gitaar hoort je op de radio, als je naar Clara luistert de hele dag, dan zult je dat ook horen passeren, maar op zich is dat niet zo'n bekend gegeven. Maar ik ben er wel heel dankbaar voor, want die klassieke gitaar en de muziek zelf en ook het gestructureerde daaraan, dat is iets wat mij heel erg ligt zo. En dan het muzikale ervan en het compositorische. Er zijn heel veel facetten die je bij andere muziek misschien minder duidelijk voelt. Maar tegelijkertijd, alleen klassiek, ik heb nooit alleen klassiek gespeeld. Zo. Ik ben trouwens, toen ik naar het Lemmens Instituut, hogere studies aanvatten, was dat een van mijn twijfelpunten. Waarom zou ik dat doen of niet? Kan ik dat wel aan, mij zo echt op klassieke muziek focussen?
Maar toen dat ik begon, ja, werd het ook duidelijk dat helemaal niet dat betekent. Je Ja. kunt Ja, ja. klassieke muziek studeren en tegelijkertijd nog altijd die dingen ernaast doen. En dan, ja, dat is eigenlijk allemaal een beetje... Je ziet iemand spelen die bijvoorbeeld... het eerste was waarschijnlijk... Enfin, akkoorden leren uiteraard en liedjes. Ik zong ook veel, dus ik begeleidde mezelf. Ik speelde in het koor, zo, dat was een beetje leren begeleiden dan. In het plektrum spelen ook zo. En dan improvisatie is zo stilletjes aan een beetje binnengecijpeld. En mijn eerste grote liefde eigenlijk was wel blues. Toen ik zo'n jaar of 15, 16 was. Ja, ik weet niet wat ik dat de eerste keer gehoord heb ook, maar dan ook zo'n dubbel cd'tje gekocht ergens, een Blues Volume 1, zoiets, via een boekje dan. En mocht dat bestaan, dan moest ik 2 weken wachten en dan kwam het cd'tje toe. En dan, ja, dat is zot gedraaid zo. En ja, iets in die blues sprak me heel erg aan. En dan, ja, iemand op school, trouwens Peter Verhelst, met wie ik bij Luz de Luna dan lang gespeeld heb later. Die zat ook op dezelfde middelbare school, we speelden samen in het koor, begeleiden wij het koor. En dat was een koor die een beetje profane muziek en ook kerkmuziek. Want we moesten ook de diensten van de school opfleuren. En hij was altijd, ik speelde met een steelstringgitaar en hij speelde met een klassieke gitaar. Ja. Dus mij hoorde je altijd veel beter dan hem. En hij nam het dan ook niet zo nauw met de begeleiding. Ik speelde heel proper met akkoorden en hij zat er altijd tussen te improviseren en blueslicks. En ik vond het altijd zo zalig om daarnaast te zitten en te horen wat er allemaal... Ja, dat was een wereld die voor mij openging. Dus die toonde mij dan ook wel een en ander. En dan komt er nog een andere gitarist tegen die ook zo dan een begeleiding kan spelen, zo die bluesriffjes. En dan begon ik dat te doen. En dan een keer, ja, ergens een elektrische gitaar van iemand op de kop getikt. En dan een keer een eerste bandje spelen. En zo beginnen ze ja, een beetje uit te breiden. En na een tijd is die blues dan ook een beetje te beknopt. Beginnen andere muziek, wereldmuziek en jazz uiteraard. En dan met Peter Verhelst, dat is eigenlijk wel, denk ik, qua improvisatie wel mijn belangrijkste leraar geweest. Want we zijn eigenlijk begonnen met Luz de Luna was een trio met 2 gitaren en percussie. En daarvoor lange tijd eigenlijk gewoon een gitaarduo. Dus wij speelden alle soorten themaatjes uit jazzmuziek, maar ook eigenlijk niet echt standaard, soms een keer, maar zo meer Bill Frisell en John Zorn, dat soort dingen. En ook wereldmuziek, Zuid-Amerikaanse muziek. En wij hebben een vrij lange periode, een jaar of jaar en een half, zelfs nooit 1 optreden gedaan en zelfs niet beginnen repeteren met de bedoeling van optredens te doen, maar gewoon repeteren omdat we wouden samen spelen. En iedere vrijdag voormiddag kwamen wij samen. Dus vaak met soms waren we wel nog een beetje moedjes van de donderdagavond. Van de donderdagavond voor studenten is een beetje de avond om te ontspannen. Dus dan begonnen we ook niet meteen te repeteren. Het was altijd eerst spek met eieren bakken en koffie drinken en dan waren we er klaar voor. En dan repeteerden wij en hij legde mij dan dingen uit en dan ging ik naar huis, want ik snapte er dan niks van. En dan moest ik daar een paar nachtjes over slapen zo, en dat uitproberen en dan oké, dat zit zo in elkaar. En zo week na week. En dan een keer voor iemand gespeeld zo, en dan eigen compositietjes beginnen maken zo. En daar is wel een beetje het componeren begonnen, denk ik. Ja. Bij Luz de Luna en dan door leerlingen zo eens kleinere stukjes en dan probeer al eens een groter stuk. Amigo is ook een beetje uit die tijd eigenlijk. Ja. Dus voilà, alles verloopt eigenlijk organisch, zit een beetje in elkaar verweven zo. Ja, voilà. Dus die breedte heeft er eigenlijk altijd wel in gezeten. Ja. Ik vroeg me nog af, ik zie mezelf ook eerder een bredere muzikant dan als een specialist in iets. Ergens is dat wel een zegen, denk ik, maar is het ook soms een vloek? Het idee dat je niet kunt focussen op één ding en dat je keuzes moet maken? Zeker, ja. En ik denk dat dat al altijd de moeilijkheid is geweest. Zo. Vooral vanaf het moment dat ik in het conservatorium begon te studeren, hoger onderwijs, en dat je dan echt al denkt om er uw beroep van te maken, dan begint die vraag wel vaker op te komen. Je bent toch ergens heel goed te zijn, om niet de beste, maar toch, ja, gelijk dat je zegt, je te specialiseren. Ja. Leg me het even stop zeker, hè? Ja, ik denk het, hè. Hallo. De passagiers zijn afgezet. We kunnen weer verder. Ja. We hadden het eigenlijk over het dubbele ervan. Hè, Ik kan me voorstellen dat het fijn is dat je heel erg goed zit in iets heel specifiek en echt ook de wil hebt om je enorm te specialiseren daarin. Aan de andere kant is het ook fijn om een zekere breedte te hebben. Maar het ging eigenlijk over de keuze
Allee, of dat naast een zegen ook soms een vloek is. Hè. Ja, het is like dat gezegd een keuze, denk ik. Hè. Je moet zelf een beetje volgens je eigen... Je hebt mensen die echt jazz studeren en die er zo van gebeten zijn dat ze ook alleen maar daarvoor kunnen gaan en die daar uren en uren van 's morgens tot 's avonds en al die muziek beluisteren en alleen maar dat studeren. En ik heb ook zo'n periode gehad dat ik zo mij dan een beetje meer op jazz bijvoorbeeld en dat gemerkt zelfs op een paar weken tijd welke vooruitgang dat je boekt als je alleen maar daarmee bezig bent. Maar dan komt er weer een tijd dat je moet concerten voorbereiden met iets klassiek en je kunt dat niet volhouden. Dus dat is een keuze die je maakt denk ik, en dan moet op een gegeven moment dat gewoon aannemen, denk ik. En soms blijft dat wel een keer frustrerend, dat je denkt van, nu was ik daar goed mee bezig, maar nu moet ik dat even opzij schuiven en terug tijd vrijmaken voor iets anders. Soms is dat aan de ene kant een beetje jammer, maar ja, gelijk dat ik zei, het is uw geaardheid. Ofwel gaat je voor één ding, ofwel doe je verschillende dingen. En na al die jaren is al duidelijk geworden dat ik liever verschillende dingen doe. Ik heb het eigenlijk één keer in mijn leven gehad dat ik maar één ding deed en dat was toen ik pas naar hier verhuisd was. Om dus met het Baltic Guitar Quartet te beginnen spelen. Dan heb ik denk 2 jaar alleen maar met het kwartet bezig geweest op gebied van concerten. En ik herinner me wel dat ik dat heel fijn vond ook. Om zo eens een beetje rust in mijn hoofd en die focus op één ding. En ik herinner me ook dat ik dan na 2 jaar dat ik dan voelde van oké, dat was tof. En nu is het terug tijd om iets anders erbij te nemen, want nu wordt het mij al een beetje te eng. Dus je kunt het niet, als dat in u zit, kun je dat niet vermijden, dan moet je dat ook niet ontlopen, denk ik. Over keuzes gesproken, inderdaad. We zitten hier in Litouwen, omdat er ooit in uw leven een keuze gemaakt is om naar hier te komen. Hoe is dat zo precies in zijn werk gegaan? Ja, dat zijn een paar stappen dan vooraf gegaan. Hè. Het is begonnen met een ontmoeting van mij met het kwartet, want het bestond al ervoor. Dus voor mij waren het dezelfde 3 personen, jongens die er nu bij zijn en er was een meisje bij ook. En die kwamen spelen dat was in 2006 in de zomer, in Iserlohn, in het gitaarfestival in Iserlohn in Duitsland, in West-Duitsland. En op dat festival kende ik al van naam, ik was er nog niet geweest, maar vriendinnen van mij, Tanja en Veerle Doest, de gitaristen ook, die gingen daar al jaren naartoe, die waren er ook heel Het is wel het mekka ook van de gitaristen. Ja. En nog vlak, vanuit België dan ook nog niet zo ver rijden en zo, en dat is een week lang. En daar komen echt een beetje de grote namen zo. Hè. En ik was zo een beetje mijn weg aan het zoeken zo, op muziek van muziek. En ook ik dacht van, ik wil misschien wel een keer op reis, maar ik weet niet goed naar waar. We waren zo wat aan het kletsen. En ga een keer mee met ons anders, zeggen ze, naar Iserlohn. Ik dacht van, misschien, klassieke gitaarfestival, weer een beetje diezelfde vraag. Dat klassieke zo, zal dat wel iets zijn voor mij. Maar goed, ik dacht, waarom niet? Ik heb dan dat gewaagd. Na 1 dag daar dacht ik van, dat was een mistake. Terug naar huis, morgen zoek ik een trein naar huis. Ja. Ik voelde mij zo ergens in een wereld die niet de mijne was en waar ik niet thuis hoorde. Zo iedereen over gitaren bezig, over snaren bezig, over de nagels en over... En ik dacht van, ik kan er nergens over meebabbelen. Zo. Voor mij is het duidelijk voor mezelf dat ik mijn nagels vel. Snaren, ik gebruik die, voor mij is dat oké. Ja. En ik was het was een kleine shock, zeg maar. Maar dan, ik ben uiteindelijk toch gebleven en heb ik ook ontdekt dat er... Maar ik weet niet meer welke het juist was. En die zeiden, we zijn nu samen met Amsterdam, het concerthuis van Amsterdam. Ze hebben ook een serietje, maar waarschijnlijk ook een aantal concerten. Ja, ze hebben daar hele mooie projecten gehad met het orkest, gitaarorkest. Met gitaar. Chris, Bert. we hebben andere oorden opgezocht. Inderdaad. Waarom niet minder fraai? Ja. Mooie bloemetjes. De idyllische plekjes zijn hier werkelijk eindeloos. Maar de pier werd wat druk. En toen kwamen we langs het water ook nog het duo Pavel Steidl en Eden Karamazov tegen. Ja. Die gisteren een fantastisch concert gespeeld hebben op het festival. Het mekka van de gitaarbierstenas. We hadden het over het festival van Iserlohn. Ja. Dat eigenlijk
een rol gespeeld heeft, zelf uw aanwezigheid daar in uw verhuis vanuit Vlaanderen naar Litouwen. Ja, ik was aan het vertellen dat mijn allereerste indruk daar was dat het misschien niet de plek was, dat ik daar niet op mijn plek was. Maar toen, na een paar dagen, had ik ook begrepen dat er beneden ook gemusiceerd werd 's avonds, zo na de concerten. En het waren een paar amateurmuzikanten, iemand met de gitaar, met de fluit, en die speelden zo wat, ik denk, Ierse stukjes als ik me goed herinner. En ik ging er mij zo een beetje gaan bijzetten, een beetje meespelen. En dan na een tijdje gingen die mensen ook weg en was er al iemand anders bijgekomen. En begonnen wij zo zelf een beetje te improviseren en zo wat. En dat evolueerde al vaak tot een dansfeest, waar mensen zelfs op de tafel stonden ineens zo. En dat was ineens zo, oh, als ik dit kan doen hier s'avonds, dan vind ik het heel wel tof. Ja, dan vind ik het heel wel tof. En dan ben ik ook de concerten beginnen zien natuurlijk, die daar plaats hadden. En er waren toch, Pavel Steidl was een van de artiesten die mij toch bepaalde dingen heeft laten zien wat je nog meer kunt doen met klassieke gitaar. Ik herinner mij het Eden Stell duo uit Engeland, was ook voor mij een eye-opener. In die zin dat klassieke gitaar niet zo strikt en saai hoeft te zijn, maar dat je er heel breed kunt mee gaan. Zo. Dus ja, zo was de bal aan het rollen gegaan en daar ben ik dan ook de eerste keer in contact gekomen met het Baltisch Gitaarkwartet, met wie we eigenlijk ook een heel fijn contact hadden. En het jaar nadien ben ik teruggegaan, zij waren er ook terug, het jaar nadien nog eens. En dus na de derde zomer waren we eigenlijk al vrij goed bevriend geraakt en toen zeiden ze van hey, we zouden jullie graag eens uitnodigen, dus Tanja Vele en mij, om eens naar Litouwen te komen en we kunnen een paar concertjes doen, niks groot, maar zo wel sympathiek en genoeg om uit de kosten te komen, zeg maar. Dus wij vonden dat een heel tof idee, we konden ons er ook weinig bij voorstellen, bij Litouwen, wat dat was. En dat hebben we dan gedaan, een dag of 3 denk ik waren we hier. En dan hebben we een concertje gedaan in een kerk in Eendorp, van waar dat meisje afkomstig was, Jeva. En dan ergens op een muziekkamp zijn we nog beland, dat Sergej organiseerde van ons kwartet. En nog op een derde plek, die herinner ik me nu eventjes niet meer. En dat was zo een heel intensief, maar heel toffe reis. We speelden gitaar, we zagen een keer een andere omgeving zo. En dan gingen we terug naar huis en dan, x aantal weken later, dat was midden augustus, kreeg ik een mail van Saulus van het kwartet. Kijk, we hebben met ons allen erover gehad, we willen eigenlijk iemand van ons leden vervangen. Jeva die gaat naar het buitenland studeren en we zoeken iemand anders, maar eigenlijk vinden we niet direct iemand. We hebben niemand op het oog. En we dachten het zou tof zijn, een beetje denkende aan het LA Guitar Quartet, dat voor hen toen een beetje een voorbeeld was, om ook iemand te hebben zoals zij hadden, Andrew York, die niet alleen klassiek, maar ook een beetje daarbuiten buiten de lijntjes kleurt. En ze zeiden van ja, eigenlijk zien we in jou ook een beetje zo iemand die, waar we het net over hadden, eigenlijk dat bredere spectrum, zeg maar. Dus dat klonk voor mij, toen ik die mail las, was het al laat op de avond. Ik was net terug van een bezoek bij Tanja en Vele, dat herinner ik me nog. En toen kreeg ik die mail, dus ik las dat, ik dacht van, ja, dat slaat nergens op. Want het betekende, dat stond ook al meteen in de mail, het betekende wel dat ik, praktisch kwam erop neer dat ik moest verhuizen. Dus, want ze moesten een cd opnemen, die moest af zijn al in december, omwille van de sponsoring. En die wouden ze dan liefst van al met mij opnemen uiteraard. Niet eerst met Jeva en daarna dan nog veranderen van bezetting. En, maar goed, ja, ik had in België mijn leven. Ik gaf er les in de muziekschool, van Sint-Niklaas was dat toen vooral, en de filialen. Ik had het Kowa Gitaarkwartet met Antoon onder andere. Ik speelde met Loes de Loene, ik had nog andere muzikale projecten. Met het Kowa Kwartet hadden we net een nieuw project op stapel met een DJ, met een basgitarist, Steve Vraag en zo. En dat hadden we net allemaal in elkaar gestoken om dan te beginnen repeteren in september. En dat was ineens zo goed. De volgende morgen bel ik naar Tanja en ik zeg van, moet je nu eens horen? En haar reactie was, oh zo tof, je gaat dat toch wel doen? En ik zei van, wat bedoelt je dat? Allee, ik wist niet goed wat ik daarmee moest aanvangen. Zo. En zij zei dan van, ja, dat is wel een aanbod dat je kunt het altijd afslaan, maar waar je toch op zijn minst goed moet over nadenken en niet zomaar van nee zeggen. Ook omdat ze wist dat ik wel
toen al een beetje, ik was toen 33 denk ik, dus ik was al een tijdje afgestudeerd en ik was aan het lesgeven en ik deed alles zo wel graag, maar ik had wel al een beetje het gevoel dat ik zo'n beetje in een vicieuze cirkel beland was en ik was wel aan het nadenken van misschien eens een break te nemen of zo en misschien eens een half jaar op reis te gaan of zo. Enfin, ik wist het nog niet goed, maar ik was daar wel al zo'n beetje mee bezig. Zo. En zij zei van misschien is dat uw kans om een keer, al is het maar voor een jaar, je kunt het proberen en dan ben ik erover serieuzer gaan nadenken. En dan 3 weken later had ik al alles geregeld. Met de school kon ik een loopbaanonderbreking nemen, dus dat was wel een belangrijk punt denk ik voor mij, dat ik een bepaalde garantie had. En met mijn ensembles ook, het kwartet heb ik helaas moeten stoppen. Maar ik heb wel nog de concerten afgewerkt die we nog hadden. Luz de Luna heb ik nog een jaar of 2, dat hebben we nog een paar jaar kunnen doen omdat het meer mijn improvisatie was. Het was niet zo noodzakelijk om zo frequent te repeteren en we repeteren dan we werkten in projecten zeg maar. Dus dan ben ik verhuisd op 9 september 2008 met 1 valies en 1 gitaar ben ik naar daar gevlogen. Ik had ook nog geen plek om te wonen. Dus ik ben dan bij Saulus, die woonde op een klein appartementje met zijn vriendin. Toenmalige vriendin, nu al zijn vrouw. En een appartementje waar een slaapkamer was en dan nog een ruimte waar al de rest was. Living en keuken, alles in één zo. En daar hadden ze achter de zetel een matrasje gelegd op de grond. En dat was mijn territorium voor een week of 2. Dus dat was wel heel heftig, omdat ik niet goed wist waar ik naartoe vloog. Ik was er goed dat ik er al eens geweest was, maar dat was niet dat ik... de taal is al een serieuze barrière. Een serieuze barrière, want de taal heeft geen enkel aanrakingspunt met talen die ik kende. En ook een heel ander land toch, hè, dan... Als ik er nu, ik woon er nu 15 jaar, nu lijken die verschillen me al iets kleiner. En in het begin lijkt ieder verschilletje gigantisch groot. De manier van spelen was ook, van het kwartet was anders en het repertoire ook iets anders dan dat ik gewend was om met het COA-kwartet te spelen. Dus, het was op vele gebieden was het aanpassen. Ik had ook geen werk, ik had wel een job aangeboden gekregen, maar dat was een van mijn condities. Dat ze voor mij ergens een plek vonden waar ik op zijn minst kon beginnen lesgeven, om een beetje vast inkomen te hebben. Dus dat hadden ze gelukkig gevonden. Maar ik had er heel weinig leerlingen in het begin, dus ik moest er ook veel tijd en energie in investeren om naar andere scholen te trekken, mijzelf aan te bieden om een keer te mogen komen spelen, mezelf voor te stellen, maar alles in het Engels uiteraard. Wat ik denk dat veel mensen, er zijn zodanig veel muziekscholen en studiootjes waar je privéles kunt volgen of vrije muziekscholen, officiële muziekscholen. Dus waarom zou je dan bij iemand die in het Engels spreekt, ergens nog in een privéschool, al een beetje in een buitenweg van Wilnis nog. Dus dat liep allemaal niet zo goed van de grond. Maar goed, de concerten waren er wel met het kwartet. Buitenlandse reizen, dat was een van de dingen die mij heel erg aantrok. Na een paar maanden speelden we een concert in Moskou en dan gingen we ergens naar een festival in Duitsland. En dan begon ze een beetje die reizen en dat was natuurlijk heel exotisch en voor mij ook iets heel nieuw. En in andere landen waar je anders waarschijnlijk nooit zou voor kiezen, of toch niet zo snel voor zou kiezen om naartoe te gaan. Dus wel wat plekken gezien die ik anders waarschijnlijk nooit zou gezien hebben. En dan jaar na jaar, ik plakte er dan nog een jaar bij en ieder jaar werd dat een beetje makkelijker, dan de taal beginnen leren, dan ook mijn vrouw leren kennen en zo raakte je een beetje verankerd. En nu hebben we hier ook het festival, dus ik begin wel ook op professioneel gebied, zowel qua spelen ook een beetje mijn weg te vinden als freelance gitarist, hoe moet ik het zeggen. Als componist ben ik hier mezelf een beetje gaan ontwikkelen. Nu hebben we dit gitaarfestival. Dus veel dingen die ik hier doe, acht ik, zou ik in België waarschijnlijk nooit gedaan hebben, denk ik. Ook het feit dat je, denk ik, zo abrupt van omgeving wisselt en nu zelf in een... Ja, dat was out of the comfort zone compleet. Dat pusht u ook wel om ik weet ook in het begin, mijn gedachten, dat was hectisch soms en dat stond altijd op scherp, op super scherp. Nu ben ik er heel relaxed, in de eerste jaren was dat niet, dat was echt heftig. Maar ja, je krijgt wel andere ideeën, andere dingen, andere uitdagingen die je aangaat. Ja.
fantastisch avontuur. Ik vind het ongelooflijk. Ik heb Ja, het ja, gezegd, hè, avontuur, dat was het. Ja. om te zien hoe dat je hier niet alleen geïntegreerd zit, maar ook hier een netwerk uitgebouwd hebt. En en ik zie hier een puur zo ondernemer geworden ook. Allee, ik bedoel, je hebt jezelf op een bepaalde manier in de markt gezet. En, ja, heel indrukwekkend om te zien, vind ik. Dank u. Ja, het is toch altijd op zoek gaan naar iets. Zorgen dat het voor jezelf interessant blijft. Ja. En wat ik ook denk, wat ik hier toch vaak eens aan denk, ook is en misschien ook met de leeftijd denk ik. In het begin doet je veel voor je carrière denk ik, maar naarmate je ouder wordt, denk je toch na aan wat is uw bijdrage aan de maatschappij en aan de community waar jij je in begeeft en zo. En dat zijn ook dingen die je stimuleren om dan bijvoorbeeld zo'n ding te doen. Een festival organiseren wij in de eerste plaats toch voor de lokale leerling, dat zij ook iets zien. Eigenlijk, het eerste idee was dat zij ook eens kunnen zien wat wij allemaal al gezien hebben op andere festivals. Ja. Moesten we dan nu een keer naar hier brengen, zou dat niet fantastisch zijn. Daar is het eigenlijk mee begonnen. Ja. Ja, dat is ook wel echt wonderwel gelukt, vind ik. Hè? Want ik bedoel, iedereen logeert hier in hetzelfde hotel. Zowel de kinderen die deelnemen als de sterren die komen spelen. Ze kunnen alle concerten bijwonen, ze krijgen les als ze willen. Ja, dat zijn zo allemaal ideeën. Veel dingen hebben we gezien in Iserlohn en op andere festivals. En de dingen die ons dan ook, gelijk dat het voor u nu heel bijzonder lijkt, en voor ons was dat dan ook. Dus dan hadden we direct zo al een lijstje van, er moet dat zijn, er moet dat zijn, er moet dat zijn. En dan, we zijn heel blij dat we deze locatie gevonden hebben. Ja, dat is wel, fantastisch. Dat draagt er wel heel erg toe bij dat het voor iedereen zo aangenaam is. Oké, Chris, misschien nog kort even terug naar die gitaar. Een vraag die ik eigenlijk aan alle gitaristen stel. Zijn er zo gitaristen die voor u veel betekenis hebben of erg geïnspireerd zijn of geweest zijn? Ja, uiteraard. Ja. En wie? Oké. Ja, U wil nog een ruimer antwoord. Ja, uiteraard. Ik heb er al... Ik denk, als we het hebben over wie voor mij dan belangrijk zijn geweest, dat begint sowieso altijd met uw leraars, of bepaalde leraars toch. Dus ik heb er al een paar opgenoemd en dan de mensen met wie gespeeld, gelijk Peter Verhelst ook, van wie dat ik oneindig veel geleerd heb. En dan mensen die je ziet op concerten, dat zijn... Pavel Steidl was een van de mensen die mij ooit al een paar keer serieus van mijn sokken heeft geblazen op concerten. Op dit moment ook de Braziliaanse gitarist Jamando Costa is ook iemand waar ik, die voor mij van een andere planeet komt. En vroeger, in mijn studentenjaar was ik zo wel zot van Paco de Lucia en zo, omdat hij zo, ik weet niet hoeveel, ik heb die wel een keer of 7 gezien denk ik. En iedere keer ook met een volledig ander project zo. Een keer helemaal soul, een keer met een danser, een keer met een danseres, een keer met een hele grote band, een kleinere bezetting zo. Met de trio nog, met Aldi Meola en John McLaughlin ook nog gezien. En dat was wel iedere keer, dus natuurlijk soms ook wel een beetje show of zo, maar ik vind toch hem als artiest toch wel, vond ik toch wel altijd heel belangrijk. Van echt pure klassieke, was het vooral denk ik, Pavel Steidl en alhoewel hier hebben we ook al Roland de Jans. Het laatste concert dat hij hier, een van zijn laatste concerten was bij ons hier. Dat was ook een waanzinnig goed concert en die is qua uitvoerder belangrijk, maar qua componist heeft hij misschien van de gitaarcomponisten die het meest op mij ook invloed heeft gehad, omdat ik zelf zijn stukken heel graag speelde en omdat er, als ik soms een vraagstuk heb van hoe zou ik dat noteren of dat noteren, is het heel vaak dat je, even kijken hoe zou Roland dat gedaan hebben. Want die had zoveel... Heel minutieus, hè? Ja, heel minutieus, ook met tekst soms. Ook symbolen, hoe gebruik je symbolen en zo. Dat was heel gedetailleerd altijd. Hè. Ja. En om af te ronden misschien, het hele projecten lopende, zijn er zo nog dingen waar je zegt van, in de nabije of middellange termijn, dat zijn toch dingen die ik echt nog wel zou willen waarmaken binnen de muziek dan? Op dit moment ben ik zo'n beetje, we hebben kleine kindjes ook, dus dan verandert een beetje uw organisatie van uw werk en
Dus nu zit ik wel in verschillende projecten, voornamelijk waar ik zelf niet moet organiserend zijn ook. Enfin, dat probeer ik toch een beetje, je kunt het niet altijd vermijden. Maar, en dat werkt eigenlijk wel heel goed. In het begin heb ik zo mijn eigen Chris Rubens ensemble ben ik een beetje gestopt zo, om ook eens iets anders te doen, want het was ook wel tijd voor eens iets anders. En dan, dat was zo'n jaar of 2 jaar zo een beetje wachten op aanbiedingen zo. Mhm. Maar nu komen die wel en als er dan een paar komen, dan zien ze, die doet zoiets of zoiets. Dus dat is wel één ding. Dus ik laat zo wat dingen op mij afkomen eigenlijk. Ja. Want overlaatst dacht ik daar zelf nog, nou wat zou ik nog willen doen? En het is niet dat ik op dit moment zo'n hele grote droom heb voor mijn carrière. Ik zou wel nog willen Ik zou wel nog terug willen serieuzer terug gaan componeren. Ik heb een kleine droom zou ik niet noemen, maar ik heb wel het idee om later, als ik misschien een beetje meer vrije tijd heb, om een gitaarorkest misschien op te richten, omdat ik vind dat het muziekschoolsysteem is hier een beetje anders. Heel vaak, niet in alle muziekscholen, maar in veel muziekscholen stopt het op een leeftijd van 14 jaar ongeveer. Ja. En veel kinderen die dan, ofwel kunnen ze naar een andere school gaan waar het er dan een beetje serieuzer aan toe gaat en waar ze nog kunnen verder studeren. Maar heel veel stoppen dus met spelen. Wie viool speelt of een blaasinstrument, die kan vaak nog ergens in een orkest of zo terecht. Met gitaar blijf je een beetje op je honger zitten. Tenzij dat je natuurlijk akkoorden speelt, dan wel natuurlijk, hè, of een beetje andere muziek. Dus dat is nog wel een optie. Maar het lijkt me iets waar er wel ruimte voor is hier. En wat ik mij kan inbeelden dat ik wel graag zou doen, zo'n groep leiden. Dat is voor u. Ja, dus dat is het een beetje. En met andere projecten, ik laat ze een beetje op mij komen. Ik heb nu een project met een zangeres die vooral barokzang doet en samen met een jazzmuzikant. Ik ben dus een beetje de persoon ertussen. Zo. En dat zijn hele oude Europese gezangen, in, ik denk 15 verschillende talen zo. En daar heb ik dan een beetje de arrangementen voor gemaakt zo. En daar improviseert dan iemand bij ook. En voor mij zoiets op het lijf geschreven, maar ik heb het niet geïnitieerd. Het is zo toevallig op mij afgekomen, of niet toevallig. En zo komen er af en toe zo projectjes, dus voorlopig laat ik het op mij afkomen. Zeg maar. Fijn. Ja. Goed Chris, ik wil u heel erg bedanken voor het gesprek. U bedankt. Het was echt fijn om zo nog een keer op het gemak. Inderdaad. Dat is lang geleden eigenlijk, hè, want het is hier, het was super fijn, maar er lopen heel veel mensen rond en als hij, dus ik vond het fantastisch. En, soms moet je eens terugtrekken om... Op die manier gaan ook hopelijk heel wat Vlaamse jonge gitaristen, die je mogelijk kennen, bijvoorbeeld van de stukken die je geschreven hebt voor onze methode. Zien wie Chris Rubens is. En wie weet is uw verhaal ook wel inspirerend voor hem. Ik hoop het. Okay. En ik heb u verteld, volgend jaar in maart komen we nog eens met ons kwartet naar België. Dus misschien komen we nog wel eens bij u in de buurt ook. Dat is fantastisch, hè? Ja, we kunnen het er eens over hebben. Laten we dat doen. Oké, Chris, prima. dikke merci. Dank u wel. Tot ziens.